naar die Rolls-Royce Merlin. De motor, praktisch, kijk, de motor heeft allerlei variaties. En hier is die dan, dames en heren. Komt ie, Jonathan? In de lucht. En weer 109, laat hem even horen. Luister. Ik wil het niet lullig bedoelen hoor, maar toch wel een beetje videogames met een staalmotor zijn. Deze vliegtuigen hadden onwaarschijnlijk veel knopjes en alles moest je los en zelf regelen. En hier zie je weer proberen achter zit de Messerschmitt op de staart van die hurken. En godzijdank is dat zo gelukt. Dat ding gaat razend snel. In het kader van uw kinderen hebt u zelf gemaakt. U mag het zelf oppassen. Ja, dames en heren. Wij zijn namelijk. Die achter de Messerschmitt aan zit. En de Hurricane daarachter. Wat die Hurricane eigenlijk op dit moment doet, is eigenlijk weer die check-til van het tweede toestel. Dus ze blijven altijd bij elkaar. Ze checken elkaars rug, om het zo maar te noemen. Ja. U zult dadelijk een Spitfire 16 zien vliegen. Dat is dan weer een hele andere versie. Je ziet ook een andere cockpit. En ja hoor, het is gelukt, dames en heren. De Messerschmitt is aangeschoten door een van de in dit geval. Die Spitfire kon je vanaf de grond zelfs al redelijk makkelijk aanschieten. Dat deed je. Het is een prachtig geluid dat eruit ziet. Rolls-Royce Merlin. Als er een formatievliegtuigen aankomt bij het vliegveld, dan doen ze zo'n break, zoals dat heet. Dan geven ze iedere 2 seconden tussen.
Dat we niet te laag over de snelweg komen, want gisteren gingen er al mensen stilstaan. Zo zijn er allerlei regels afgesproken voor veiligheid. Het grote veehoorn. spelen dat we meer verzorgen. P17's en de Lancasters en al die andere types die gingen zonder bescherming. Zweefvliegtuigen gedropt. Zweefvliegtuigen waar enorme hoeveelheden vracht in konden. Zweefvliegtuigen die werden gebouwd door de firma Waco onder meer. En die werden dan door die, er staan prachtige filmpjes op YouTube daarover. Die werden dan door deze Dakota's gesleept. Ik vind dit zo 100 uur of 2000 uur of zo kan die vliegen en dan moet hij eraf. Deze werd nog eens gevonden en van uitgestuurd. Stelt u dit geluid nou eens honderden keren voor. Honderden keren. Keer op keren. Daar kwamen ze weer golf na golf na golf. Toen kwamen die Dakota's over. Ja, dan ja. Mooi, mooi. Kijk, even naar rechts kijken, jongens. Daar komt die Dakota binnen. Die landt op zijn hoofdwielen, want als hij op zijn 3 punten zou landen, dan zou hij meteen even uitvallen. Dat was een feest. Zij laat eerst de snelheid eruit maken. Oh ja. Kijk, die rook komt uit. In de 60 jaar zit aan de vleugel voorrand, komen er wat kleppen naar buiten, die komen automatisch. Andere kleppen ook. Met zo'n 2000 euro nog steeds. Ik vind het
Bijzondere gasten, maar heel blij en trots op zijn dat het nu is. De Westland Light Center. The last remaining airworthy B-17 in Europe. Deze rechts schutters, onderaan in de buik is een schutterskoepel, bovenaan de brug is een schutterskoepel en ook achteraan een Engelse bemanning van de BZD was altijd dezelfde die bij elkaar tijdens deze oorlog werden neergeschoten. Andere toestellen verloren omdat er controle en de gaspannen gemaakt op druk. Het is te zeggen, 33 toestellen hebben een Duitsfront bereikt zonder schade. Van de rest 56 neergeschoten, 40 toestellen die een opening hebben gemaakt en dan de andere toestellen. De ere van de B-17 en dat zullen ze later nog wel doen bij de laatste plaats. De sterkte van dit toestel genomen door het ICN en werd dan in 1975 overgenomen door Ted White en Alice Sellingbow en werd dan gestationeerd in Duxford. Voilà, een van de motoren is in brand. Dit is de ere van de brand. Dit is gewoon een beetje natuurlijk. Maar ook van het toestel, zoals gezegd, dat zelfs zo opbrandend toch van Duitsland nog. Dit is de Oostwold Airshow, 10e editie. We gaan terug naar 1944. Die even willen rondkijken of die ergens liggen en ze bij de kassa willen afnemen. Oh sorry, omgekeerd. Telefoon en pasjes van elkaar.
chartervliegtuig onder de meest afschuwelijke omstandigheden om ons te bevrijden van de tirannie van de nazi's. En we willen er ook de blijven vrijheid. Komen rond de 11e, 13e. Ja. Je moest ook gewoon weer je ogen gebruiken om te kijken, is it a friend or is it a foe? Jongen, soms 18, 19, 20 jaar. Ja, het vliegtuig wordt gevlogen door Steve Jones. Hij is van de Old Flying Machine Company, een bedrijf wat motors opgezet door Ray en Mark Hanna. Dat zijn iconen in de luchtvaart. Ze zijn de laatste van die boven je gele Harvard. U gaat vandaag, als u, wij zijn uw vermogen, uw gastheren zijn, we zijn Magnus Christians. Die dan gelijk reageren, die krijgt gelijk de input. Ja, dat is een prachtige rol, hè? Nou, wat wel mooi is om te zien, ik heb misschien even wel eens gekeken naar bijvoorbeeld zoals de Bennett. Dat ja, je moest wel kunnen zien wie daar de baas was en wie dat niet was. En door die witte zwarte strepen kun je heel mooi zien kon men het onderscheid maken tussen vriend en vijand. Ja, ik heb een speciaal voor de week van D-Day waarbij 10.000 mogelijk is Bruno om de toren te laten worden. Ja, de Koninklijke Luchtmacht Historische Vlucht die oefent ook en laat ook zien het formatievliegen. Dat is een belangrijk onderdeel van de militaire luchtvaart, waarbij verschillende formaties gebruikt worden. In dit geval is achter elkaar de line of stern. En als je kijkt kun je ook zien dat ze niet recht achter elkaar zitten. Want dat kan ook eigenlijk niet, want dan zit je niet op elkaar. Ja, dat was op commando. Zul je dus hebben dat hij dus nauw zit. Er zijn er ook nog heel veel in gebruikt. Het is eigenlijk zoals het genoemd wordt. Ja, want als je echt een oud-militair vliegtuig wilt gaan vliegen, ja, dan... van de Harvard. Daar staat maar liefst 1400. Prachtig gezicht, de manier waarop die rook zich achter die Trojan en de Corsair. Een vegetarische olie die in de uitlaat wordt gespoten en daardoor dit prachtige effect veroorzaakt. Overigens is het misschien wel aardig om te melden dat... Nou, jij